Nou ja, ongeveer 4 jaar geleden ben ik begonnen met mijn YouTube-kanaal. Ja, dat is dus Hieters Homemade Madness. En daarmee zeg ik, ja, dit soort dingen, hè. What's up guys, new project time. This tractor is getting a crazy makeover. Let's do it. I made my bed and tried to sleep and still my eyes are open wide. Waarom is er mooi begonnen? Ja, een beetje de creativiteit uit, hè. Zo zeg je dat wat. Je bouwt eens wat en je wordt toch wat een publiek, toch wat iedereen laten zien eigenlijk. En ja, YouTube is daar gewoon perfect voor. Yes, what's up everyone, Homemade Madness, and welcome back to my toy tractor engine swap project. So in case you missed it, I'm putting this 40 horsepower, 125cc 2-stroke engine in this tiny tractor body. Het is enorm veel werk. Hey, ja, precies, je moet het eigenlijk een beetje bedenken. Ja, dan moet je het inderdaad nog uitvinden en bouwen. En dan moet je tegelijk al nog filmen. En dan alles nog, hè, dan heb je een beeldmateriaal met je alles aan editen, dat het echt een beetje mooi is om te zien. En dat het een beetje snel terug gaat, dus het is echt enorm veel werk. Dus, maar ja, het is dan wel mooi als de films dan wat vaker weer pensioen, dan maakt het wel werk. En beeldreacties krijgen van mensen die het echt mooi vinden, ja, daar doe je het echt een beetje voor. Maybe I'm a victim of my own defenses. And maybe I don't care about the consequences. I'm on fire, baby, but so temperamental. I burn it all down, burn it all down. Daar komt het bij, ja. Dat zit er gewoon in. Vroeger heb ik nog foto's dat ik 4 wielen of zo en toen ik al een houten kar kan maken, met wieltjes erop. Nou, en toen van hout ging het langzaam zeker naar staal, maar had je dan al een lasapparaat. Die mocht ik allemaal broeken en toen kwam ik een keer eerst begonnen met mijn traptrekkers en pedals. Dan had ik hier naar elektromotortjes en toen benzinemotortjes. En toen bleef naar echt naar motorblokken en automotors en crossauto's en ja. Dat ging gewoon elke keer verder. Dus elke keer gekker en elke keer sneller. Nou, dat zit er gewoon in. Hij rent nog net helemaal lekker, maar... Dit is ik wel kicken, of net? Wat zei je dit? Dit is ik wel kicken, of net? Dit is wel kicken inderdaad, ja. Ja, dit is wel... Je gaat wel neten bij dingen, hè? Hij rent nog net helemaal lekker. Ja, in lege toeren dan viel hij nog wat, maar als je gist dan... Wop! Ja, dat is een boeprikking. Ja, nee, volgens mij kwam hem zelfs even los van de groen. Ja, zeker. Ja, als ik een goed guy zou, een keer achterover, hè? Ja, denk ik waarom. Als die zelf nog omschreeuwen maast, hè? Wat voor type persoon bist hij eigenlijk? Ja, een gekke uitvinder, denk ik. Een gekke uitvinder, ja. Geen nuttig uitvinder, maar een beetje gestoord, net te vol, maar gezond gestoord uitvinder. Dat zou ik graag noemen.